Stamvaste. Stamvaste Radio. We zijn nog steeds bezig met het programma Travas D. Mijn naam is Gloria Botsen. En ik heb het nu gehad over, en ik heb het nog steeds over de 100 miljoen US dollar. Dat is alleen maar furu in Suriname bij de banken. Centrale bank. De commerciële banken hebben daar hun centen gestopt. En die denken van, is het veilig hier? Hoe ze dat hebben kunnen denken, mag Joost weten. Want ze hebben al langer bewezen niet capabel te zijn. Maar goed, die fout is gemaakt. In goed vertrouwen hebben ze dat gedaan. Maar we praten dus nu over illegale corruptie dan. Hè? Sowieso is corruptie illegaal. Maar wat denk je dat het ding bijna legaal is geworden in Suriname? Ze kijken naar de DNA-leden bijvoorbeeld. Hè? Die hebben projecten. Die hebben concessies, die hebben om hun grond, die geven vriendjes en vriendinnetjes. Wallo, Sani, extra voordelen. Ook dat is corruptie. Dat ding is helemaal verweven. We ademen dat ding uit, alsof het normaal is. Een gelatenheid dat mensen het vinden, waarschijnlijk is het de verre van hun bedshow, nog 100 miljoen US dollar. En de Carifesta, het geld, is ook de verre van hun bedshow. Totdat het ding binnenkomt en je zometeen bij de Chinees komt en met je 100 SRD alleen maar een brood kan kopen. Ga je dan de straat op? Ga je dan pas zeggen van, tang, jongen, als dat niet nog kan je. Hoe is het mogelijk dat in een tijdperk van zoveel mogelijke informatie die je overal kan vinden, smanaf korkori, mensen hoef je niet voor te liegen, want je kan het zo googelen. Google het. En het staat er. Wat is de functie van een centrale bank? Wat is de functie van een governor? Wat is de functie van een DNA-lid? Wat is de functie van een president? En dan praten we over mensen die ethisch moeten staan, morele verantwoording moeten afleggen. En daar is dat ding dat daar fout is. En daarom moeten we beginnen op de scholen, op de lagere scholen. Travas de. We moeten dit niet accepteren. Ik heb je verteld, ik weet niet of ik het, van mij heb ik het verteld. Ik ga een keertje, jaren geleden, om een stempel te krijgen in mijn paspoort. Ik heb een plakzegel nodig, de Karasna plakzegel. Ik ga naar de OW, want daar verkoopt een mevrouw de plakzegels, wat mij verteld. Ik ga daar, een zegel kost 1,50, dus ik moest er 2 hebben. En die mevrouw zegt tegen mij, mag ik er 2? Zegt ze, dat is 4 SRD. Ik zeg, 4 SRD, dat is 3 SRD, toch? Jawel, maar het is een eigen handeltje. Dus ze moet winst maken. Gewoon, openlijk. Zonder enige gêne. En ik denk, no man. Nee toch mensen. Hoe dan vinden we dit normaal? Je gaat staan en je moet een tjoekoe geven. Wat voor nonsens met je tjoekoe? Je moet me helpen op basis van het feit dat je een dienstverlener bent. Dat is jouw taak. Niet anders. Moet ik onder de tafel extra geld gaan geven, zodat je mij eerder kunt helpen? Wat voor toen is dat? Kaba! Travas de. En we moeten terug. We zien het aan alles. De afgang, de teleurgang in hoe we rijden, hoe we met elkaar omgaan, hoe we rommel op straat gooien. En dan durven deze mensen mij te komen vertellen, omdat je protesteert tegen de amnestie, dat je landverrader bent. How dare they? Hoe durven ze om mensen landverraders te noemen? Weet je wat een landverrader is? Wie wil brokken in Pchisensi? Lijkt van meneer Bouters op brokken aan toe, inderdaad, in Pchisensi. Een landverrader is iemand die zijn land verkoopt. Die helemaal niks, geen liefde heeft voor zijn land. Die niet zijn land wil opbouwen. En die steelt van de grondstoffen en de rijkdommen van zijn land. Dat is pas een landverrader. Een landverrader is iemand die zich heeft laten misbruiken door een meneer van der Valk om een coup te plegen tegen zijn eigen mensen. Dat is pas een landverrader. Ophouden met zomaar woorden te gebruiken om je eigen rotzooi te verbergen. Want dat is wat er gebeurt. Niemand neemt accountability. Wel, het wordt tijd dat we dat gaan eisen. We eisen dat mensen verantwoordelijkheid nemen voor hun wangedrag. Voor hun steelgedrag. Voor hun leugenachtig gedrag. En dan mensen oproepen om te komen. Laten we mensen oproepen vandaag om te zeggen, luister, deze koers die we nu varen, het levert ons alleen maar ellende op. En ik daag iedereen uit. Bel me en vertel me dat ik jok.
komen vertellen dat we de goede kant op gaan. Tegen me. Ik daag een ieder uit om mij te bellen en me te vertellen dat het goed gaat. Want als je durft dat te vertellen, dan loop je of met een paarse blinddoek op, of je hebt helemaal geen idee wat er gebeurt in het land. En ik heb helemaal niks tegen geen enkele politieke partij. Daarom zeg ik, laten we gaan voor een zakenkabinet. Nonsens, nog een keer die meneer het staat, omdat hij deel uitmaakt van die partij of zuspartij. Brada, ben je gekwalificeerd? Je weet waar je het over hebt? Prima, mag ik je papieren zien? Je credentials? Hoeveel geld heb je nu? We gaan het opschrijven. Hoeveel grond heb je nu? We gaan het opschrijven. En wanneer je klaar bent met je taak als DNA-lid of als directeur, dan gaan we kijken hoeveel geld heb je nu en hoeveel geld heb je en hoeveel grond heb je. Want dan kunnen we zien of je voeren toch in een periode dat die. Ja toch? Er moet veel meer komen op toezicht. Er is geen toezicht. Iedereen doet maar een dotje. Mensen komen op hun werk en verkopen gewoon daar een varekaring, kousenband, tireblad, omdat men pinaart. En dan zeggen ze, ja, want if meneer Rokko, meneer Nyang, wel, je moet eisen dat jouw regering op zijn minst zich houdt aan normale regels. En ik zeg niet dat een regering alles moet doen. Ik zeg niet dat een overheid voor alles moet zorg dragen. Want ook wij als volk hebben een verantwoordelijkheid. En die verantwoordelijkheid is opstaan. Opstaan en zeggen, enough is enough. Tide na tide. Akaba. Unowani. Moro. Go home. Maar niemand doet dat. Men blijft zitten. Men blijft wachten. Wie gaat u komen helpen? Denk je dat Amerika ons gaat komen helpen? Of, oh ja, Nederland? Nee. We gaan onszelf moeten helpen. We gaan zelf moeten opstaan en zeggen van, weet je wat? En durven te kijken naar onze rotzooi. En zeggen, look, een tokotoko disi. Een rommel disi peudeno. Deze vuiligheid waarin ons hebben begeven. Willens en wetens. Dit willen we niet meer. Ze zeggen in Surinaams van mij, hey, draai botten volgens mij. No? Hey, draai botten, kies wat trakoers. Het is nog steeds mogelijk om verandering te brengen. Want travas de. Het is mogelijk om te zeggen, en nu heb je ons limiet bereikt. Beste regering, het is tijd voor u om uw biezen te pakken. En ik ben benieuwd. Het is eigenlijk een financiële, iemand schreef het op, vond ik het mooi. Een financiële corona, een financiële virus. Ze is woeker in akondre. Ze is brokken alles in akondre. En we staan erbij. En we hebben onze mondkapjes op. En we staan erbij. En niemand staat op. We vragen nog steeds beleefd om uitleg. Soort uitleg, Juamoro. You take me. Soort uitleg. Op doeken die hele handel. Die boevenbende moet naar huis. Dat is je oplossing. En komen met een zakenkabinet. Zet mensen op posities die weten waar ze het over hebben. Die gestudeerd hebben. Om ons land uit deze rotzooi te halen. Bijna mijn verspreekmisreffie. Dat is gewoon een lelijk woord. Dat mijn basibo jagi mija. Maar mijn corrigeer misreffie. Dit is het enige wat je moet doen. Is zeggen. Travas no de. En deze. Travas no de. Sindegua o zo. Want travas de is op een andere manier regeren. Andere mensen zetten op de posities. Mensen waarvan je weet, die zijn integer. Die gaan niet voor eigen belang. Die gaan voor landsbelang. Die gaan niet voor vriendjesbelang. Die gaan voor landsbelang. Die gaan voor dienstbaarheid. Die willen tot den dienste staan van het land. En zeggen, luister, mi loba kondre, mi lobsranang. En ik wil het land naar een hoger niveau tillen. En hoe doen we dat? Door gewoon consequent acties te ondernemen en af te straffen dat wat niet goed is. Maar het bedekken met de mantel der liefde is bijbeltakkie, zachte heelmeesters maken stinkende wonden. We hebben ze nog 5 gegeven. En als een kotingi nou, a tingi, zodanig dat man pori, alle de madek mopo. Het stinkt zodanig dat je niet eens erbij kan blijven staan. En het wordt tijd dat we gaan evalueren. Dus zoals ik al zei, hergroeperen, herpositioneren, herstellen en zeggen van kijk, terugkijken, want je moet terugkijken om het beter te doen. We hebben gekozen voor deze nonsens en dat is al een kwalijke zaak. Maar omdat jullie
Omdat jullie, dus het volk heeft verblijd met allerlei valse beloftes. En een paar een succesnummertje hier en een ziekenhuis Wanica. Na 3 keer eindelijk wordt het gebouwd. Een hele scène eerst met walot tam tam. Ziekenhuis Wanica, pot wat herbord. DC opgetogen, president door, ministers door. Scène malene. Want wat bleek, Agrons aan de kiezie was niet eens van die meneer, was nog zwaar belast met schulden. Hoe dan? Hoe kan je zo'n hele barbarie maken? Jij met al je zogenaamde kennis, dan ga je niet eerst checken van tevoren. Van, hoe komt deze man aan de grond? Hoe zit het hiermee? No, ino doe dat. Gewoon, itak agrong, denak shene. Tweede keer, weer een nonsens. Nu zijn ze als het technisch klaar. Het is leuk hoor, dat je ziekenhuis technisch klaar is. Maar wat about je personeel? Je personeel die je nu al hebt in Asset, in Slans, in Diaco, in Vincentius, die gaan lopen weg. Die worden slecht betaald. Het hele ziekenhuissysteem van ons is aan een grote verandering onderhief. Brada, je moet ook daar opruimen. Mensen kiezen voor de verpleging niet meer vanuit liefde, maar vanuit jamina. Dat is aan voldoende, dus ik ga de verzorging in. En mensen kregen slechte begeleiding. En deze rommel, het is een rommel. En u mag zich storen aan mijn taalgebruik. Ik zeg bij voorbaat al, vraag ik al aan mijn directeur. Even alvast de vergeving. Antje van Daantje. Maar begin ik te zeggen, het is een rommel. Want hoe kan je bouwen op puin? En dat is iets wat ik ook nooit heb begrepen. Je kunt niet bouwen op puin. Je zult eerst je puin moeten opruimen. En we hebben gedacht te kiezen voor mensen die bewezen al hebben, net dan horen jullie, die al bewezen hebben, eerder, vanaf jaren 80, dat het boeven zijn. Dat toch de man gooi naar Tori en naar Boepie. Ja, nou? De man regel van Tjap die de man, ze zijn helemaal niet Tori gegaan en hebben verhalen geloofd. Zet wanneer je een jaar of 17 bent en een man komt met allerlei mooie beloftes. Ga je dit beloven. En vervolgens, next Nayagi. Geen enkele belofte is hier nagekomen. Het is hetzelfde met deze regering. Die hebben een paar dingetjes gedaan. En willen ze nog voor 5? Ze willen nog 5 hebben. 5 jaar voor de wat? Voor de zang. Voor de zang. Voor brokkomoro. Voor voermoro. Om het moraal helemaal te vernietigen. Is er geen persoon in deze huidige regering die zegt van luister is. Dit is niet wat we willen. Omoes draaia boto. Dit is niet goed. Niemand blijkbaar. Ik hoor meneer Abdul Espi. Waar is zijn grote mond? Er kan geen devaluatie. Waar is die grote mond van hem nu? Nu de bankiersvereniging. Ik wil het nogmaals benadrukken, mensen. Bankiersvereniging. Ano Gloria Botse vereniging. Ano Stanvaste. Ano Bububitjori. Ano Boervo Tapuku. Bankiersvereniging Treftaki. $100 100 miljoen US dollar is verdwenen. En wij vragen ons nog steeds af. De president moet komen om uitleg te geven. Wel, Mika Degen ook, ba. Je kunt gaan vragen dat de president moet komen naar de assemblee, naar de DNA. Maar onze geschiedenis laat zien dat deze meneer het niet komt. Als hij het niet nodig vindt. En ik zit niet zomaar wat te verzinnen, toch? Ik praat op basis van feiten. Want wie loopt feiten, toch? Wie loopt emotioneel gepraat, Wang? Wie loopt feiten? En feit is dat deze meneer komt wanneer hij wil. Tij en ontij. Is lekker, ja, pas maar. Ik gebruik onze Likwan Boning House. Hij komt wanneer hij wil zijn hotelletje. Nee! Aan je ambt zitten bepaalde verplichtingen, whether you like it or not. Nou, die verplichtingen moet je nakomen. Maar nee, er wordt alleen maar gebruik gemaakt van de rechten die hij heeft. Ja, toch? Met de hele tamtam ga je naar de rechtbank. Zorg op het podium van je wakkengolekwan wakkamang. Wel, ik hoop dat dezezelfde wakkamang zal verschijnen in DNA. Voegelig uit. Samsung 100 miljoen US dollars aan de voer. Kom je zomaar nou echt een wakkamang?
Daar kon ik gewoon wakker maar in zee. Tjara her, kara her volk. Tjawa, massa meeting bakatappen van de karing, onafhankelijkheidsplein. Daar go leg uit. Dan ben je echt een wakker man. Nou, een beetje populistisch geklets om te vertellen van het zijn weer oppositie. Dan ga je nog een draaibeweging doen om mensen gek te noemen. Wel eens omdat ik beleefd moet zijn en me wil houden aan enige fatsoen. Want anders zou ik iets anders hebben gezegd. Maar ik denk, laat me het zo stellen. Het is niet handig, meneer Boutersen, om andere mensen gek te noemen. Gezien uw huidige situatie. Zou ik het niet eens durven. Ik zou een hele low profile hebben. Een hele zakkafassie hebben. En zeggen van, luister naar mensen. Undewan jam, a storm hebino. Ik heb hulp nodig. Dan ben je een vent. Dan ben je president die van het volk houdt. Dan ben je een volkspresident. Maar een beetje op het podium te staan schreeuwen. Wie je bent en wat je gaat doen. En het oppositiepartijen dit. En Nederland dat. Kabana poku is grijs gedraaid. Grijs gedraaid, meneer. Zo vaak heb ik die poku van je gehoord. Dat het is Nederland. Buitenlandse mogelijkheden. Oppositiepartijen. Wel, daar hebben ze wel heel veel. Nederland heeft zijn eigen problemen. Nederland heeft zijn eigen problemen om op te lossen. Ja, toch? Dus nogosuku schuld bij anderen. Maar durf te zeggen, ik zit in zwaar weer. En hoe komt het dat ik in zwaar weer zit? Omdat ik geen ballen verstand heb van regeren. Dan zeg ik, dan is iedereen bereid te zeggen, oké. Je geeft het tenminste toe. Laten we het oplossen met elkaar. Je blijft maar je nonsens verkondigen. En je neemt eens verantwoordelijkheid. Accountability. Desman is opstaan, dan wordt dat hij. Maar leg maar uit, ja. Maar brokken ja man in Pjinsensie. Lekker van brokken man in Pjinsensie. Voor dat meneer Cyril Daal en de rest zijn vermoord. Maar brokken ja man in Pjinsensie, toch? Zal ik die kleingeld houden? Of mijn paai de man contant? Wil mijn paai contant? No. Maar wie leg je uit zijn accountability? Accountability is dat wanneer je iets hebt gedaan, dat je durft te stellen, zeg van, ik ben verantwoordelijk voor dit ding. En het is niet goed gegaan. Dus als verantwoordelijke zeg ik, ik heb het fout gedaan. Kan ik het herstellen of heb ik hulp nodig om te herstellen? Dan ben je die wakkerman van mij. Om wakkerman te spelen op een podium en daar een beetje luidkeels te gaan schreeuwen. Iedere gek kan dat doen. Iedereen kan dat doen. Correctie, kom het dan gek. Ik corrigeer mezelf. Iedereen kan dat doen. Bij mij gaat het erom, waar is de liefde voor Suriname? Waar zijn jouw loze beloftes? Waar is het geweest om te zeggen, wij gaan het land naar een hoger niveau tillen? Waar is onze droom van Dubai? Waarom heb je ons in de maling genomen? Waarom heb je ons bewust willens en wetens voorgelogen en heb je zakken gevuld? En het is niet alleen maar hij. Er zijn meerdere mensen. Meerdere mensen. En ik hoorde laatst meneer Belfort zeggen in Suriname. Amantak tewe godrape na wa kunu weteki. En zij psanasrana na kunu. Dat me durft te stellen, ja. Na wa kunu. Want we hebben met z'n allen gekozen voor rotzooi. We hebben met z'n allen gekozen om bewust mensen toe te laten. Ruimte te geven. En voeru. Totdat nu. Is eigenlijk toch. Eigenlijk laat je nu aan mij zien. Hoeveel respect je hebt voor Suriname, want je bent all over the place, 100 miljoen US dollar. Hé, hey, daarmee laat je zien, ik heb scheid aan jullie, ik doe wat ik wil, dit is de oplossing. En deskundigen roepen sinds 2013, 7 jaar geleden is maar een waarsko uno. A regering DC, meneer Hoefdraad, luister nou, afvast van je regeerja zo, is niet goed. 7 jaar geleden, VES geeft het aan. Regering, nu kun je nog, je hebt een reserve, ga er goed mee om. Nee hoor, die mannen hebben gedacht, we hebben bossa money. Weet je, wanneer een kind €100 geeft, je hebt bossa money, buy this, buy that, en dat heb ze. En nu steel je 100 miljoen US dollar. En wat voor uitleg ga je me komen vertellen? Dat het weer is gebeurd door buitenlandse mogendheden die een boepje voor je hebben gezet? Of gaan we zometeen een bericht krijgen van de bankiersvereniging? Oh, foutje, hebben we ons vergist? No. Dit is stelen op hoog niveau. Dit is stelen. Dit is disrespectvol gedrag. Dit is moraal verval op hoog niveau. En dan durven ze bij Bacchanatorium nog komen te praten over wat hoort. Laat dit, verkoop dit voor mij.
Verkoop dit voor mij, meneer Limburg. Verkoop deze 100 miljoen US dollar dat tekort is, dat gestolen is, want het is naar voering. Verklaar het nader. Verklaar hoe dat kan. Ik kan niet eens staan, hoor. Mensen, al die tijd hier zo ben ik alleen maar aan het staan, want dit ding laat me feikels doen. Dat je nou, met je verstand te bedenken, er is 100 miljoen US dollar. Mensen, 900 miljoen SRD. Waar halen we het vandaan? Hoe krijgen we het terug? Wie zijn de schuldigen? En daar moeten we naar kijken. Weet je, er komt een moment in leven wanneer je op een gegeven moment klaar bent met praten, toch? Je takko, je heer Gorogoro, drie. Dan zeg je, oké, enough is enough. We hebben genoeg gepraat. We hebben genoeg ruimte geboden. En nu gaan we met consequenties komen. Dit zijn de sancties voor u. U gaat nu per direct naar huis. U pakt uw boeltje en u verdwijnt. Alles inleveren. Documentatie inleveren, broeder. Alles inleveren. We confisceren alle benden. Alle rotzooi. Alles wat je hebt gestolen, teruggeven. Gebeurt helemaal niks. Deze meneer heeft bij zijn aantreden heel hard geroepen hoe hij een kruistocht zou beginnen tegen corruptie. Een kruistocht werd vroeger gevoerd op een paard. Op paarden kreeg had je kruistochten. Van mij te noemen, meneer Esuka Assi. Hij kon nog steeds een paard niet vinden om een kruistocht te beginnen. Op geen enkele manier worden mensen ter verantwoording geroepen. En de vraag is, je zou je kunnen afvragen, waarom is in één keer wel deze meneer van Tricht ter verantwoording geroepen? Weigerde hij misschien om jullie rotzooi te doen? Waarom in één keer is hij degene die dan het zwarte schaap is? Terwijl er nog meer dingen zijn die het daglicht niet kunnen velen. Laten we die rotzooi opruimen. Laten we eerlijk zijn met elkaar en zeggen, dit is niet wat wij willen. Dit is moreel faillissement. Er is geen moraal. Er is geen ethiek. Er is geen integriteit. En nog sterker nog, Shena do de moro. Er is geen sheng. De Bijbel spreekt erover. En ik zeg de Bijbel, want ik ben een christen, dus mijn makkar Bijbel. De Bijbel zegt, de glory is in their shame. Dus ze glorifyen datgene wat je eigenlijk je zou voor moeten schamen. Shena de moro. Er is geen enkele schaamte op whatsoever gebied. En dit, met deze laatste actie durf ik te zeggen, ai. Jongen. Hé, je hebt het laten zien. Je hebt laten zien dat je scheid hebt. Je hebt het laten zien dat je scheid hebt aan regels. Je hebt laten zien dat je gewoon doet wat jij wil. En naar eigen goedkeuren handelt. En totaal geen rekening houdt met wet en regelgeving. Er moet meer toezicht komen. Elke regering die nu komt, en ik mag hopen dat het niet de NDP is, dat durf ik te stellen. En elke regering die komt, die zal moeten bijsturen. Die zal impopulaire maatregelen moeten treffen. Subsidies zullen gestopt worden. Mensen zullen veel meer gevraagd worden. De broekriem die hij toen gevraagd heeft, de regering gevraagd heeft om strak aan te trekken, die zij zelf niet strak hebben aangetrokken, ja. Nee, dat hebben ze niet gedaan. No. Ze hebben gevraagd. Trek jij die broek riem strak aan, hoor? Ik laat die van mij lekker wijd zitten, hoor. Want ik vul mijn zakken gewoon. Maar jij moet even pinaren. En de volgende regering zal dat moeten doen. En dan helaas zal die niet 5 jaar moeten krijgen. Maar die zal 20 jaar moeten krijgen. Want je denkt toch niet dat deze rotzooi binnen 5 jaar is opgelost? En dan ga je mensen krijgen die ontevreden zijn. En die zeggen, nee, Bouten ze deed veel meer. Mensen zijn vergeten gauw. Deze waarin we nu zijn beland, in deze situatie waarin we nu zijn beland, heeft alles te maken met onvermogen. Heeft te maken met onbehoorlijk bestuur. Heeft te maken met diefstal. Heeft te maken met dieven. Heeft te maken met landverraders. Somme carde man. Somme carde landverraders. Landverraders op hoog niveau. En ik daag u uit. Ik daag u uit om te komen met bewijzen wat er gedaan is in met alle beloftes die ze gemaakt hebben.
En dan praat ik niet over een kleine setbacks, want dat heb je altijd in het leven. Daar praat ik niet over. Ik praat over grote dingen. Dingen die zijn, die nog steeds niet in orde zijn. Het onderwijs, dat pay pot me. Leerlingen, studenten, die laatst hun geld niet terugkregen. Uiteindelijk hebben ze toch hun geld teruggekregen, heb ik begrepen. Of gaan ze het terugkrijgen? Omdat blijkt, jullie hebben verkeerde informatie gegeven. Het is een online studie. We willen geen online studie. Alleen maar puin, hoop, tap, alla niveau. Karwansan konde tegen mij paiwakaboom. Noem één ding voor me op. Noem één ding voor mij op. En ik zeg, wilt u niet willen? We moeten dit niet willen. We moeten anders. Suriname is financieel aan de afgrond. Maar we zijn ook aan de afgrond wat betreft moraal. We zijn helemaal aan de afgrond wat betreft moraliteit. Ik denk dat ik me bij dit stukje zou moeten gaan eindigen. Want ik wil ook nog gaan praten over BAVA financiële virus. Op een coronavirus ook er nog bij. In all over the world. En in hoeverre Suriname hierop voorbereid is, heb ik vorige week gelezen dat een toxicoloog zegt, nee, zijn niet voorbereid. Verbaast me helemaal niks. En waar blijft stopzetten van de afvliegtuig, zei Konawalo Chinesi. Stop even. Ten behoeve van je volk. Stop dat ding even totdat het helder is. Wat is dat ding? Die toren is begonnen doordat Chinezen in Wuhan, a provincie, gewoon, hoe dat ding? Vleermuizen. Zo ben je een vleermuis. Oké. Vleermuizen eten, ratten eten. Want eigenlijk is deze ziekte, komt alleen bij dieren. Was oorspronkelijk een virus bij dieren. Nu is die rotzooi binnengekomen. En men heeft vertrouwd China. Dat ze nu zogenaamd open zijn. Ik geloof dat er nog dat ding al langer speelde. En nu waren ze gedwongen om het te vertellen. Ze hebben zelf hun provincie daar gesloten in meerdere steden. En wat doet Suriname? Ook onbehoorlijk bestuur. Als je niet weet wat het is, stop het. Begin te zeggen, hey, brada, je komt uit China in quarantaine. We weten niet wat er aan de hand is. Je komt net uit China, we gaan je even apart zetten. Want we willen dit ding goed onderzoeken voordat. Deze tori, coronavirus, heeft dezelfde omvang als SARS. Zoveel mensen zijn overleden. Duizenden. En dan gaan we nu nog een beetje achter de feiten aanhollen. Dat is wat ze met alles doen, toch? We gaan nu achter de feiten aanhollen dat er 100 miljoen US dollar is verdwenen. Dan gaan we nu vragen op opheldering. Dus, is een mosterd na de maaltijd. En ik wil mijn mosterd hebben bij mijn maaltijd. En hoe kan het dat nog steeds vanuit BOG, vanuit het ministerie van Volksgezondheid, geen drastische maatregelen. Waarop gaan we wachten? Tot de eerste bij ons is geconstateerd. Ik lees in Italië is er geconstateerd. Ik lees in Suriname, stuurt een collega van mij, dat er heel veel onhygiënische locaties zijn gesloten die eten voor schoolkinderen bereiden. Kan je voorstellen? Maar dat bedoel ik toch? Moreel verval. Op elk terrein. Het is van bovenaf begonnen. En ook wij moeten onze verantwoording nemen en zeggen van luister, wij als samenleving, ook wij hebben gefaald. Ook wij moeten een triple C krijgen. Als dat niet nog kan. En ik denk dat u misschien even genoeg mijn stem heeft gehoord. Kodraima poko, koshi sort poko mi abi. Stamvaste Radio. Ik ga even weer terug over mijn Travas-D-programma. Mijn naam is Gloria Botsen. En elke vrijdag van 1 tot 3 ben ik in uw huiskamer of op thuis of op internet om te luisteren naar mijn bijdrage voor Travas-D. En er is een andere manier van zaken doen. Er is een andere manier van je land regeren. Er is überhaupt een andere manier. En de manier die er nu wordt gehanteerd is niet de manier. Dat is duidelijk. Daar hoeven we geen enkele discussie meer over te hebben. Als mensen dat willen, prima hoor. Maar voor mij is het al bewezen dat dit ding niet klopt. Dus we moeten naar een andere mindset. En de kracht van de herhaling, van de reclame, ligt in de herhaling. Dus ik blijf daarom ook herhalen. 100 miljoen US dollar in mijn voer. Hey Frans, goedemiddag. Mijn collega Frans komt binnen. Hoi. Hoe is het mee? Goed. Ja? Ja? Mooi. Welkom. Weet je dat trouwens staatsolie staat in de krant van Curaçao? Nee, wat staat erin? Be part of our success.
Dus je kunt... Ze geven obligaties. Ja, dus je kunt ook vanuit... En waarom? Ze hebben extra geld nodig, hè? Er is geen geld. Ja, er is geen geld. Nee. Ja. En is dat... En 100 miljoen... 100 miljoen US, Frans. Nee, je bent opgegeven. Ja, nee, maar dat kan toch niet, man? Nee, dat kan. Frans, is toch, dit is toch... Dat is toch op brevet van onvermogen op hoog niveau? Van dat kan. Wow. 100 miljoen. En zonder enige gêne. Sterker nog, het is niet van terecht, hoor. Is niet alleen van terecht, natuurlijk niet. Nee, het heeft niks mee te maken. Nee, man. Nee, man. Want ik zou hooguit 1, 2 miljoen gestolen hebben. Ja. Een autootje kopen. Ja. Dubieuze contracten tekenen. En that's it. That's it. Ja, en wie wordt er verantwoording geroepen? Die rekening krijgt hij dan misschien die auto, weet je. En krijgt hij... Oh, ik moet helemaal niet naar de microfoon. Oh, nou, moet ik vinden dat ik... Ja, want misschien hebben ze niet gehoord. Maar jij zegt dus niet alleen van Trekt? Nee. Ik bedoel, ik geloof wel dat van Trekt wel... ja, tuurlijk, als er veel is aan toe, weet je, twee autootjes en dubieuze contracten, je bedrijf een beetje bevooroordelen, Orion. En tot zover en voor de rest moet je tekenen en meewerken en je bek houden. Ja. En hij is nu, ik bedoel, Gloria, wees eerlijk, als dit is, dan moet het eerste wat je moet doen is toch die man aanhouden. Waarom loopt die man? Nee, omdat hij het niet, hij is het niet. We hebben geprobeerd om contact met hem te zoeken. Maar hij neemt natuurlijk niet op, natuurlijk. Nee, hij heeft nu gezegd, hij heeft media aan stilte. Ja, natuurlijk. En mensen om hem heen die zeggen, nee, het is niet makkelijk, hoor. Als hij nu praat, hij wordt gedreigd, hè, van jongens, als je niet naar de media gaat, dan gaan wij naar PG. Dus of je neemt alles op jou en je wordt helemaal uitgescholden door Gloria Botsen van deze wereld en iedereen. Of je gaat ook down under. Ja, of je doet dat. Je krijgt alles over je heen en je neemt dat op jou. En we geven je nog een tjoekoe waarschijnlijk erbij. En ja, dan mag je geruisloos het land verlaten. Weer aan elkaar, ja. Aan elkaar. Dat gebeurt vaak. Of hij doet zijn mond open bij Staanvaste en dan... Ja, nou. En die beerput moet open. Er ja, maar dat, iemand... dat gaat die PG, want hij heeft sowieso, ik bedoel, hij heeft ook een klein beetje meegedaan. Maar sowieso, los van het feit, of hij nou praat of niet praat, de PG moet hem toch sowieso arresteren? Jawel, maar PG gaat dat niet doen als je PG tegenwerkt. Je kan ook roepen van, ik ben anticorruptie en ik wil dat PG die zaak onderzoekt. Maar als je PG de juiste stukken niet overdraagt... Dat kan hij ook niet werken. Nee, maar de PG kan het wel eisen op basis van informatie. Kan het wel, tuurlijk kan hij dat eisen, maar hij is nog altijd afhankelijk van wat jij levert. Dat is waar. Dus en als je je hand zo graag boven het hoofd van Van Trekt wil houden en alle andere mensen, dan lever je de juiste stukken niet in. Dus hij wordt slachtvee, hij draait op zeg maar, voor alle malversaties van andere mensen. Ja. En dus zullen wij nooit te weten komen wat er nog meer voor rotzooi daar gebeurt. Nee. Want het gaat waarschijnlijk nog steeds door, want we zitten in een enorme malaise. Geloof me maar, iemand zei net tegen mij uit Suriname, hè, een journalist uit Suriname, die appte mij van, jongens, luister even naar Staanvaste, als iemand daar tekeer gaat, de waarheid. Ik zei, ben ik gaan luisteren en zeg van, als die mevrouw daar zegt, gewoon het miljoen, Suriname kennende, dan is het niet 100 miljoen. Nee? Nee. Zou wel meer zijn. Zou wel meer zijn. Misschien 150 en de bakcies. Weet je maar. Maar die 100 was echt van burgers. Juist. Kastreserves, toch? Ja, kastreserves. Dat is voor iedereen. En de taak van de Centrale Bank van Suriname exactly. is toezichthouder, toch? Toezichthouder. Ja. En de munt bewaken. Bewaken. En, dus als een bank of banken te veel geld hebben, moeten ze dat... afdragen aan de moederbank, zodat die moederbank weet hoeveel geld exactly. er zijn in omloop en hoe waardevol die munt is. En dat is en dit vertrouwen hebben ze compleet geschaad. Hè? Ja, en dan hoor ik nog een meneer Berenstein zeggen van, we willen opheldering. Ik hoorde weer Rusland, hoe bedoel je opheldering? Wat willen ze nog meer vertellen? Je moet nu zeggen, we eisen eerst aftreden. Van wie? Van de minister van Financiën. Ja, het zou niet alleen de minister van Financiën, het zou ook tot de president aan moeten absoluut, gaan. De hele regering moet naar huis. Ja, natuurlijk. Maar vet van onvermogen. Ik heb onderweg naar hier ook naar jou geluisterd en je zei iets over toezicht. Van geen goed toezicht, zei je. Hè?
Ik denk er is maar één orgaan. De belangrijkste toezicht, het belangrijkste toezichtorgaan van DNA. Suriname is DNA. Ja. Weet je? En als zij geen toezicht... Ze doen niks. Ik bedoel, als je 26 hebt en dan weet iedereen dat het fout is. Of het nou een deal is van, met Alcoa. Ja. Ja. Of het nou wat is. Of regeer of een notaris. Of die functionaris die fraudeert. Ze doen niks. Dat is de belangrijkste toezichthouders. Ja. Ja. Als ze dat niet doen. Dan waarom verwacht je van een kleine RVC dat ze mensen voor PG moeten slepen? Nee, RVC zelf, hun handen zijn waarschijnlijk ook bevuild. Bijvoorbeeld. Ja. Die zijn ook bevuild. Ja, dus iedereen werkt mee. En dan Jan Patou, toch? Zullen we elkaar een naschoolse opvang? Naschoolse Jan Patou. Ja, toch? Ja. En het is wat nu gebeurt. Ja. En men blijft, en inderdaad terecht wat je zegt, de DNA-leden. Daarvoor worden ze nog betaald ook, hè? Rijkelijk ze worden daarvoor betaald. Beloond. En niet normaal. Om hun functie uit te oefenen, om toezicht te houden, om de regering te controleren. Ja. En ze laten het massaal afweten. Ja. Heb jij reactie gehoord van de Misikaba? Heb jij reactie van Abdul? Nee. Niemand. Niemand. En zelf als oppositie reageert, dan vind ik het slapjes ook. Ja, ik vind dat vakbondsleider moet zeggen, jongens, we gaan massaal de straat op. Ja. Wat we nu horen is te gek. Is niet stoppen ermee, stoppen ermee. En ja, je mag natuurlijk niet oproepen tot burgerlijke ongehoorzaamheid. Ja, dat mag wel hoor. Als het iemand voor het krijgsraad of de krijgsraad moet, dan mag je wel. Tuurlijk. Dan mag het weer wel. Oh ja, ja precies. Dus ik zit in een goede dingen. Ja, inderdaad. Ja, ja. Als hij het heeft kunnen doen met zijn gang. Maar dat zeg ik ook net, hè. Ik zeg, als hij zo wakkerman achter was, laat hij nu ook wakkerman komen naar het DNA. Ja. En met zijn wakkerman gezicht vertellen wat er is gebeurd met al het geld. Is belachelijk. Weet je dat heel Suriname in rep en roer was toen 19 miljoen van banken, hè? Exactly. Van banken. Door Nederland werd aangehouden. Ja, maar gaan we Nederland weer de schuld geven, snap en je? Nu wordt 100 miljoen van burgers. Het geld is van burgers, kasreserve, is niet van de centrale bank. Nee. Is niet van de banken, is gewoon van burgers. Surinaamse burgers, jij en ik, die 50 euro daar stort in de maat of zo. Dat is ons geld. Als mensen nu naar de bank gaan, daarom konden mensen hun geld nooit krijgen. Toch ken je klopt. De tijd nog dat je voor 150 euro per week mag kon je maar lichten. Opnemen. Omdat dit speelde. Ja. En het is niet Van Trikt, hoor. Nee, niet alleen. Nee. Van Trikt heeft helemaal niks gedaan. Nee. Van Trikt heeft misschien een bonus gekregen van, joh, koop twee autootjes, teken hier. Ja. En dan mag je een paar opdrachtjes en orders geven aan je eigen bedrijf. En daar heeft hij gelijk boter op zijn kop nu. Juist, precies. Dus, en dus inderdaad. Hij is kaal geschaald nu, weet je? Dus hij mag niks meer doen. Ja. Hij kan ook niks meer doen, want hij heeft mooi meegedaan. Ah, zo werkt het. Ja, precies. Dat kun je ook niet corrigeren. Nee. Nou, in principe... En dan moet hij nu alles op zich nemen, hè? Ja. Verplicht. Nou, maar je hebt toch een Nederlands spreekwoord dat zegt, liever ten halve gedwaald... Dan de hele gekeerd of zoiets. Dus je kunt nog corrigeren. Ja, je kan wat zou je maken. Moeten doen dan? Wat zou je moeten doen dan? Wat hij zou moeten doen, als hij integer was, dan zeggen van ik meld mezelf aan, ik geef mezelf aan, ik vertel wat er allemaal gebeurt. En ik neem mijn slag. Met tekkerslag. Suriname kennende, dan is hij de enige die de bak ingaat. Nee, want hij gaat toch vertellen? Ja, maar dan gaat hij de bak in. En dan vertelt hij wie er allemaal nog mee die rotzooi hebben gedaan. Ja, maar uiteindelijk heeft hij getekend. Oh. In opdracht van. Ja. Ja, net zoals die mevrouw zegt, zij is... Je kan roepen van, ik heb in opdracht van Hoofdraad en Bouten ze getekend. Maar het was is wel die aantekening. Jij bent de governor. Daarom willen ze altijd een governor hebben. Daarom is Gersie ook weggegaan. Omdat hij dit zag aankomen. Dat wilde hij niet. Nee. Had hij over de monetaire financiering, hè? Niet zo erg. Ja. Dus dat is gewoon regering steeds geld kwam halen. En op een gegeven moment had de centrale bank geen geld meer om monetair te financieren. En toen... is ben overgeschakeld naar... Van Trikt. Nee, niet naar Van Trikt, maar naar de reserve van, naar de, reserves, van de burgers. Inderdaad. Maar inderdaad zegt nu iemand ook... hij moet gewoon met zijn billen bloot. Maar niemand wil gaat met de billen bloot. Ik wil ook niemand niet wil met doen. De billen bloot. Nee, we willen geen verantwoordelijkheid doen. Nemen voor de dingen die we gedaan hebben. Dus we gaan het maar onder het matje schuiven. Ja. En inderdaad, terecht wat je net zei, was ik ook helemaal vergeten... met die 19 miljoen van Nederland. Oh, hoe Nederland zo slecht. Nederland, dit takroe. Die want doe die. En nu dan? Je eigen mensen. Je eigen mensen stelen van je. Sterker nog, die 19 miljoen was van banken. Was van banken. Mensen hebben het zelfs sigaretmoney genoemd. Ja. Wie heeft het sigaretmoney genoemd? President, hoor. Oké, dus Kokaranmaning. Middag mensen. Hij heeft gezegd, de president, is jongen niet naar sigaretmoney, jongen. Ook al naar sigaretmoney. Ja, en nu hebben we over 100 miljoen. Maar het is sterker nog, deze 100 miljoen is van burgers. Klopt. Is niet van bank of van nee. Het is gewoon van de burgers die hun... Is het ook niet van commerciële banken? Kassareserves van commerciële banken? Jawel, maar die banken komen aan het geld van burgers. Ja.
Dus er zijn commerciële banken, van de DSB van deze wereld, Landbouwbank, VCB, Postspaarbank. Dat zijn de Surinaamse commerciële en nog een paar kleine bankjes. Dat zijn banken die geld brengen volgens de bankwet naar de centrale bank. En de centrale bank moet altijd weten hoeveel geld in omloop is. Ja. Anders kunnen ze de waarde van de munt niet bepalen. Ja. Dus dat gebeurt altijd. Dat hoort zo. Ja. Het moet zo. Zo hoort het. Dus ze zijn verplicht om hun geld daar naartoe te brengen. En heb je gehoord gisteren hoeveel de koers nu is? 1 op 9, ja. Ja, voor de US dollar, ja. Er staat, iemand stelt een vraag. Als Van Tricht de opdracht krijgt zijn mond te houden... Mm-hmm. en zijn moeder, minister van Onderwijs, ook verplicht haar mond te houden... De minister van Onderwijs kan niks zeggen. Dat is niet haar portefeuille. Zij is wel moeder van Trin. Maar ja, wat moet zij doen? Zij is van Onderwijs. De twee mensen die nu iets kunnen zeggen, iets zinnig, is Hoefdraad of van Trin. Dat zijn de twee monetaire autoriteiten, Suramen. Ja. Niemand anders. En de president, die is baas van de monetaire autoriteiten. Ja, ik weet dat mevrouw Ferrier, die was gevallen, had de hand gekneusd. Goed, die was dus ziek of zo. Mm. Ik heb ook haar niet horen zeggen, zeg maar het goed praten, nog het afkeuren, het gedrag van haar zoon. Dus is radiostilte ook bij haar. Maar het is logisch. Ik bedoel, als het zoon zou zijn van mevrouw Polak, de minister bijvoorbeeld, dan zou ze toch niet reageren. Waarom moet ze reageren omdat het haar zoon is? Nee, dat als de vragen worden gesteld. Kijk, in die zin, ja, ze hoeft niet te reageren. Nee. Maar ik zou toch als moeder stelling nemen van dat ik het jammer vind dat mijn zoon, als dat de waarheid is, dat je ook mag uitspreken. Dat zal ze wel doen, misschien in familiekringen. Ja. Maar ik ga mijn zoon niet bespreken in de media. Dat is privé. Vind ik als moeder. Maar goed, hij was niet meer privé aanwezig. Hij maakte deel uit van een regering waar jij ook deel van uitmaakt. Nou, daar is hij functionaris van de regering. Maar dan ga ik... Je gaat elkaar niet bespreken. Nee. Ik bedoel, ik zou het misschien van een andere minister ook niet doen. Of een andere governor ook niet. Ja, Toen Gertie wegging, heeft ze ook niks gezegd. Waarom zou ze nu iets zeggen omdat het haar zoon is? Ja. Ik vind het wel... Dat je twee dingen gescheiden moet houden. Absoluut. Ja, het wordt natuurlijk voor haar lastig om het gescheiden te houden. Want het is natuurlijk haar zoon. Absoluut. En men zegt van ze heeft gedreigd als haar zoon ontslagen wordt. Zij ook ontslagen. Oh, nou, ze is blij hoor dat die zoon nu weg is, ontslagen is. Ja, tuurlijk. Want er komt meer open. Hè? De beurtpit is nog niet klaar. Nee. Het is niet klaar. Als Suriname's nu beginnen met een bankrun, dan is het land failliet. Ja. Dan kan je mij dan niet failliet gaan. Maar... Denk je dat mensen met een bankrun komen? Ja, ze wilden dat. Maar sterker nog, het is geen DSB van hier, hè, Dirk Scheringa. Ken je die nog? Ja, Scheringa. Hij had geld op bank. Ja, ja, ja. Maar zelf in Suriname, als je een bankrun wil beginnen... Kan je niet beginnen. Er is geen geld. Dus bankrun kan je wel beginnen als je denkt van... Ik zijn een paar miljoenen. Ik ga mijn deel halen. En een paar vrienden van mij meenemen. Ja. Dan heeft het kans van slagen. Maar als het niks is van een kale kip, is het lastig te plukken. Ja, wat denk jij? Zal dit nog een staartje hebben? Het zal een staartje hebben, maar het zal met een sisser aflopen. Alweer? Absoluut. Ik bedoel, als PG nu al niet ingrijpt en als er niet gestampij wordt gemaakt en mensen... Ja. Hoe erg moet het nog zijn? Ik bedoel, Van Tricht had twee auto's en toen schreeuwde iedereen op social media van dat kan niet. En nu 100 miljoen van normale burgers, hè? En niemand piept. Hoe zit het op social media daarover? Ik ben niet zo actief op social media. Ik ben actief, het is maar heel weinig. Men zegt er helemaal niks over? Nee. Dat is heel apart. We wachten onderzoek af. Maar goed, want de bankiersvereniging... Vind ik ook slap in een persconferentie. Ja, absoluut. Ik sta met verbazing een persbericht te lezen. Ja. En is dit wat je voorstelt? Rekening open in buitenland en twee tekenbevoegdheden hebben. Nou, is dat het? Ja, ik vind het zo slap. Ik bedoel, het eerste wat ik zou eisen is, ik wil het geld nu. Exactly. Ja, maar aan de andere kant is wel je moeder hoor, die het geld heeft genomen. Ja, dan nog. Ook als mijn moeder, Jimmy Moneybagga. Ja, je moet mama ergens vandaan halen. En hebben ook. En precies. Ja, we volgen dit natuurlijk helemaal op de voet. Je hebt natuurlijk zondag jouw programma, hè? Dat is al uitgetwijfeld hier ook helemaal op ingaan. Nee, ik laat jou over. Ik praat met mensen, maar jij doet die solo show. En dat geniet ervan. Dus. Ja, maar nee, ik vind het dus een kwalijke zaak. Nogmaals, luisteraars, ik heb nog 3 minuten. Je kan doorgaan.
Ik mag doorgaan? Ja, Marie, ik denk dat u interessantere gasten heeft dan wat jij nu doet. Ik kijk even naar hem toe. Ik denk dat het sowieso een kwalijke zaak is wat er gebeurt. En waarom we weinig of tot niks horen. Reacties vanuit, zeg maar, de samenleving. Ik heb je net wat reacties genoemd van de VHP, van de NPS en van de vakbond. Het verbaast mij dat het niet meer heftige of afkeurende reacties komt op dit. We waren allemaal inderdaad, zoals mijn collega net aangaf, Frans. Iedereen stond op zijn hoge poten toen met die 19 miljoen die Nederland heeft gedurfd achter te houden. Dat was Nederland helemaal werd afgemaakt en dit en dat en dat. Hoe durft Nederland? Nu steelt Suriname, of tenminste de regering, steelt van zijn eigen mensen en we zijn stil. Wat zegt dat van ons? Daarmee wil ik u even achterlaten en dan gaan we zo meteen naar de reclame. En om ons te vragen, wat zegt dat van ons als samenleving? Als wij ons druk maken over 19 miljoen die Nederland heeft gepakt en ons niet druk maken over 100 miljoen die gestolen is. Je mag een half uur doorgaan. Ik mag een half uur doorgaan, dus gaan we nu naar de reclame? Denk ik. Zometeen, nu, nou, 3 uur. Ik kan non-stop door. Ik mag non-stop doorgaan. Nou, dat is helemaal mooi. Maar ik moet wel even wat drinken, want Alami Gorogoro is een... Watersap. Ik heb al water bij me, dankjewel Moekie. We gaan even luisteren naar een nummer en dan ben ik zo bij u terug. Standvaste. Standvaste Radio. Goedemiddag, ik ben weer terug bij u in de huiskamer en we hebben het aan de telefoon. De heer Robbie Berenstein van de vakbond C47. Goedemorgen, daar in Sweeties Renang. Goedemorgen. Ik heb vandaag het eventjes gehad over, of niet even, ik heb een hele programma gewijd aan de brief van de bankvereniging en bankiersvereniging. En ook over de reactie van de vakbond. En ik moet eerlijk zeggen, meneer Berenstein, ik ben zeer verbaasd over uw coulante opstelling. Was het niet zoiets om te zeggen van jongens, we gaan massaal de straat op morgen? Ja, maar zo gaat dat niet. Nee, nou, oké. Je hebt niet met robotten te maken. Overigens, je moet eerst... Ik hoor wel die echo, hè. Oké. Hallo. Yes, hallo. Gaat uw gang hoor, wij horen u goed. Ja, ja. Oké. Het gaat niet zomaar, zegt hoort, u. Mijn eigen stem steeds, hè. Je hoort uw eigen stem steeds, dat is niet zo fijn, inderdaad. Ik hoor jou wel, maar... Ja, nu? En nu hoort u nog steeds uw eigen stem, als u wat zegt? Ja, ja. Hallo? Ja, hoort u nog steeds uw eigen stem? Ja, dus in die maar goed, ik zal het zo proberen. Oké. Ja, graag. Ja, ja. Hij komt wel goed over, ja. Zeg hem dat. Je moet ten eerste, denk ik, met jouw mensen... Ja. Ja. We hebben gesproken in de hoedanigheid van... vakbonden, voorzitter van vakbonden binnen de sector. Oké. Okay. Ja, in eerste instantie als centrale bank. Mm-hmm. Want je moet natuurlijk onderscheid maken tussen de twee issues van de centrale bank. Hè. Ja. De eerste, die heeft te maken dus met de positie van de heer Van Tricht. En die heeft bij de centrale bank een aantal dingen uitgehaald. Mm-hmm. Waarbij sprake is van eigen bevoordeling. Laat me dat zo noemen. Ja? Hij heeft auto's aangeschaft, heeft zijn bedrijf bevoordeeld, is contracten aangegaan waar hij mogelijk financieel voordeel aan heeft. Ja. Ja? En dat stuk is dus op een gegeven moment naar buiten gekomen. Ja. En dus is in onderzoek bij de PG. Mm-hmm. Daar moet je dus onderscheid in maken met wat nu het geval is, ja, want dat heeft dus te maken met het beleid. Ja. Ja, het beleid van de centrale bank, ja, waarbij tegoeden die zijn in bewaring zijn gegeven, ja, door de commerciële banken, mm-hmm, bij de centrale bank, ja, dat die tegoeden zijn, ja, op de een of andere manier opgesoupeerd.
En op dat stuk heb ik dus niet alleen maar te maken met de bond van de centrale bank, maar daar komen dus ook de commerciële banken dus bij kijken, waar we dus ook een hebben. Ik heb straks een vergadering met een van de besturen. Ja. Ja, en later op de dag weer een vergadering met een directie. Een vertegenwoordiger van de directie van een van de commerciële banken. Okay. Zodat we precies weten wat er aan de hand is. Wat er aan de hand is. En van daaruit kan je bepalen welke stappen neem je verder. Je gaat dus niet beginnen te schreeuwen voordat je precies weet wat er aan de hand is. Ja, echt op het moment dat je weet wat er aan de hand is, dan kan je dus jouw vervolgstappen gaan bepalen. Oké, dus je gaat eerst richten en dan schieten. Eerst richten en dan schieten. Ja, terecht. Ja. Dat snap ik wat u zegt. Dus u heeft zometeen een vergadering met iemand van de commerciële bank om te gaan kijken van wat is nou precies aan de hand. Wat is er nou precies aan de hand? Ja. Want kijk, wat onze insteek is. Onze leden, de werknemers, die worden dus geconfronteerd. Klopt. Met vragen van het publiek van, hey, wat gebeurt er nou? Moet ons geld direct opnemen? Weet je? Ja. Dus het is ook een zaak waar je, wat je zegt, de nodige voorzichtigheid moet betrachten. Mm-hmm. Ja, om die schade niet groter te maken dan die al is. Ja. Weet je? Dus we moeten eerst vaststellen hoe groot die schade is. En kijk, er is een heleboel aan de hand. Hè? Ja. Want, dat is vanuit mijn positie als vakbond. Maar voor de rest zijn we natuurlijk allemaal burgers. Klopt. Die ons te goede in bewaring hebben gegeven bij de commerciële banken. Dus ook in dat opzicht willen we weten van, hey, wat is er met mijn geld aan de hand? Wat gebeurt er met mijn geld? Kan ik daar weer vrijelijk over beschikken? Ja. Wanneer? Ja. Weet je? Ja. Dus we zijn in veel verschillende hoedanigheden bezig met deze issue. Oké, en is er een bankrun? Gaan mensen nu allemaal zalen om hun geld op te halen? Weet u dat? Is dat iets van bekend? Nee. Dat is gelukkig nog niet het geval. Want dat zeg ik, dat zou de zaak gewoon maar alleen maar verergeren. Ja. Ja, want dat verhoogt natuurlijk het risico. Ja, één, voor jezelf als rekeninghouder bij de bank, dat je dat geld nu zelf moet gaan beheren. Ja. Ja, maar vervolgens brengt dat het hele financiële systeem nog meer in de war dan hij nu al is. Want kijk, als je dat geld gaat weghalen, alle commerciële banken zijn hiermee geconfronteerd. Ja. Dus je gaat niet weghalen en van de ene bank en zetten bij de andere bank. Nee, klopt. Ja, toch? Ja. Is van de wal in de sloot, men dat, hè? Ja, klopt. En om hoeveel commerciële banken gaat het? Is daar zicht op? Ja, het gaat dus om, laten we ze bij naam proberen te noemen. Ik denk, zeg maar de grotere zijn DSB, Hakeringbank, Royal Bank. Daar heb je dus de staatsbanken, VCB Landbouw aan de ene kant. Je hebt VCB Landbouwbank. De NOB is daar niet echt bij betrokken, denk ik. Je hebt de Fina Bank. Zo. Je hebt Godo. Oh ja, Godo. De coöperatieve bank. Je hebt Godo. Je hebt Surichange Bank. Oh, cool. Ik denk dat het om zo'n 7 tot 8 commerciële banken gaat. En hoeveel banken vertegenwoordigt uw vakbond? Mijn vakbond, de 3 grote. Commerciële bank, Agribank, 6. U vertegenwoordigt 6 van die banken? Ja, de C47. Wauw. Die is bij 6 van die banken betrokken. Goed, dus u heeft een hele verantwoordelijkheid. En de centrale. Dus klop. Ja, dus u kunt zich niet veroorloven om dit zeg maar eventjes, dan moet u echt met de hele... natte vinger en zo. Nee, dat kan niet. We hebben al een, bij de centrale bank, hebben we dus al het een en ander gedaan. In de zin van correspondentie, gesprekken met de leiding, over wat gebeurt daar nou precies. Ja. Ja, maar we hebben ook ons
ons mening gegeven over de stappen die dat zijn ondernomen. Ja. Dat bijvoorbeeld het onderzoek richt zich op meneer Van Trip. Ja. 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 Ook in de interne situatie van de bank, mm-hmm. ja, zijn er ook andere mensen erbij betrokken. Ja. Erbij betrokken zullen zijn. Dus wij hebben aangegeven dus om zonder aanzien des persoons mm-hmm. ja, op te treden. Toch? Ja. Die brief hebben we dus gisteren als vakbond de deur door uitgaan. Oké. Okay. Niet wetende dat enkele uren daarna die hele toestand rond de kasreserve naar buiten zou komen. Naar buiten zou komen, wat die bank in nog een grotere probleem brengt. In nog een grotere ja. Situatie van wantrouwen. Klopt. Weet je? Ja. Maar ik zie want de bank is in het geding. Juist, de bank is in het geding. En ik zie dat in uw pers, of in het interview die heeft gehad met Star News, dat u zegt dat u vindt dat president Boutersen en minister Guillemot en Hoefdraad van Financiën zo snel mogelijk uitleg moeten geven. Gaat u als vakbond ook een brief sturen naar de regering, naar de minister, naar de president? De brief die we hebben geschreven als centrale bank, als vakbond, de ja. centrale bank, die is inderdaad gericht naar de minister van Financiën. Oké. Okay. Ja, de minister van Financiën en de FEC van Staatsruf. Wat dit stuk betreft. Wat dit stuk betreft, ja, precies. Dan zeg ik u dus dat we met onze vakbonden ja, bezig zijn te vergaderen. Mm-hmm. En mogelijk dat de beslissing komt dat we ook de president aanschrijven om uitleg te geven. Ja. Ja, over wat, hoe staat het met de toegoeden van de, mm-hmm. de werknemer, van de werknemers, van het volk, van klopt. Het publiek. Ja, dus bij de banken. Vooralsnog is uw advies dus geen bankrun, jongens. Gewoon even rustig afwachten tot de zaak ja, helder klopt, is. Klopt, en op grond daarvan. Het risico voor jezelf ja. vergroot. Oké, okay, helder. Oké, okay, hartelijk bedankt. Frans, heb jij nog wat voor ja, meneer? Ik wil meneer Berensteen vragen waar het geld naartoe is gegaan. Hebt u enig idee waar die 100 miljoen is? Dan kom ik zoeken. Meneer Berensteen, ik ben voor. Ik heb natuurlijk mijn vermoedens. Uh-huh. Maar. Ik zou dat niet formeel ja, uitspraak over kunnen doen. We mm-hmm. hebben onze vermoedens. We hebben begrepen dat het onder andere is besteed aan valute interventie. Oké. Okay. Ja, okay. Dat is besteed aan valute interventie. Dus ja. Je kan voor jezelf nagaan hoe het valute interventie in de afgelopen periode mm-hmm. Is gepleegd. Nou ja, tutelaar dollars en zo. Kennen wij hier ook in Europa. Ja, toch? Dus, maar goed, dat moet uit het onderzoek worden. Oké. Okay. En nog één vraag. Wat voor garantie dat geld wat daar lag bij de commerciële banken, is van de burger? Hè? Wat voor garantie hebben ze dan dat ze hun geld terugkrijgen? Hoe komen ze terug aan hun geld? Dus die garantie moeten we vragen van de banken en van de regering. De regering. Ja. Mm-hmm. Ja, toch? Want ik had zelf ook nog een 150 US dollar. Ik ben ook persoonlijk op zoek naar die, ja, die 100 miljoen. Oké. Meneer Berenstein, vindt u het goed als wij zondag met u hierover uitgebreid praten op dezezelfde radio? Hola, team. Ik zeg 12 uur Surinaamse tijd. Zondag. Ja, maar goed, stem af. Ik stuur een app om te bevestigen. Meneer Berenstein, hartelijk bedankt voor uw medewerking. Ja, mevrouw Botsen. Tot gauw. Tot gauw, abo. Oké, abo. Doei, doei. Fijne dag, goed weekend. Nou, dat was de heer dus, Berenstein van de C47, de vakbondsleider, die aan heeft gegeven dat ze kiezen voor een voorzichtige aanpak. Ze hebben vanmiddag gesprekken met twee andere vakbonden en met twee banken om te kijken van wat is nou precies aan de hand. En wanneer het helderder is wat er aan de hand is, dan zullen ze stappen ondernemen. Ik ben zeer benieuwd. Ik houd de vinger aan de pols. En we komen dus hierop terug. Sowieso aanstaande zondag mijn collega Frans. En anders ik vrijdag weer. Dank u wel voor uw opmerkingen die u heeft meegestuurd via WhatsApp. En tot de volgende week. Een goed weekend. En vergeet u niet, want travas de... Stamvaste.
Stamvaste Radio.